igara trano dano iera ja atakul boskopu. En dafa dat sana a behandeling daarna. Oké, dat raad ik van jaren, no. Jonge Tomsi 34, we geven agressieve behandeling. Dat want ik gelijk bestraling en chemo. En je kiest van zware chemo. Na de eerste chemo zou ik kiezen, Iviri of Adon gelijk. Dus, en we moesten vertellen ook toe dat die mijeren dat na borstkanker, me praxeer abobidis moest gwef misking. Am gwe, want te agwe dat minaf mek me zorgen moro, dat na mi idee, tak alalees de jompo tak yo 4 wansani. Dus mi zet me Bobby af, ja. Zo lik van de takken. En vanaf die mi vind dat gimme moro rust. Want minaf ben praxeer moro, tak ja. Wansande misking of akande. Dus dan mi doe, ja. Dus je schrijft met een beslissing. Ja. Dat bepoeren. Ja, want je kan kiezen of like van de karen borst besparend. Of mama carcinoom. Ja. No, ja. Neem tak, nou ja, dat na Foucault tempuro. Me praxeer, nee. Sowieso me bewan. Amos gwef misking gewoon. Helemaal. Ja. Nou, je schrijft met een beslissing dat, maar die itega dat miwan puur gewoon eigen Bobby gewoon. Ja. Want miwan next takrosan in misschien moro. Daarvan dat reageert tapi. Nou, gelijk. Nou, bon. Na je keuze. Ja. Maar omdat je bij tak daarnet ik kies wel agressieve chemokuur. Ja. Ik kies dat eten ook toe. Ja hoor. Dus ja. bakar de pura Bobby. Ja. Toch de gi a chemokuur eten. Eten, ja. Me moest vertellen ook daarbij dat een die me ontdekt doef me, wanneer voor me bij dit bedef dede en wansaf me ben opereer 7 jaar geleden ook toe aan borstkanker. Als refsiki. Ja, dus waarschijnlijk ade in mijn familie, in de genen. Toch wel. Ja. Want na 2 jaar want trassa opereer aan borstkanker. Onder 7 meisjes en 3. Mooi ja, dus 7 meisjes. Ja. Dus, maar we kiezen allemaal kiezen dus ja toch? Ja. Maar dat vouwen voet dem op in erfelijke ziekte die ze. Nou, de wasabi, want mi go na geen onderzoek dat de lukufushi if erfelijk in een familie. Maar de ma vinden echt. Nee. Oké. De ma vinden echt. En eigenlijk if bij de echt 100% erfelijk, de moest bij ma vinden. Dus nou, de wetenschappers, like van je den vinden mijn familiesituatie apart. Die wetenschap, den tak nooit den osje disi. Drie sisa in en toch de man in de suku de karen a foute gen. Ja. De man vinden. Maar onderwerp die borstkanker in je familie, je kan het makkelijk over of toch moeilijk? Ja, om het makkelijk over. Ja. Omdat drie samen. Ja. Maar de vriendinnen, je hebt vriendinnen neem ik aan. Ja. De vriendinnen om je heen, je kan het makkelijk over het onderwerp die doen. Ja, ontzettend. Apiste me opereer en dapper je leert bij vriendinnen. Lukt bijna me kan krijgen van mijn vieri. Die kan stel me voor. Den kon zorgen me helemaal. Trouwen bij kon krimi, also trouwen bij kon was mijn baby, trouwen bij kon borgen me. En dat naar mijn vriendinnen. En mijn tak daarbij dat de vriendinnen die is me op 25 en 30 jaar. Zo. Dat naar vriendinnen voor het leven. Ja. Nou, mooi. Ja. Dat is mooi vaarlijk. Ja. Dan nou, ik dacht na 12 jaar geleden ongeveer. Ongeveer, toch? Ja, mee. In na 12 jaar nooit iets verreden dat als ik kan komen bakken of... Nee, want mijn brip tranga in Gado. En misdon denk ik dat ook dus dat vaak kom ik kiezen sikidis. Me leren gaandeweg dat ik draai een negatieve pot in positieve. Dus samen vieren met doen wist me de aangesloten aan een stichting. Maar wat los maar ik bel me die informatie.
En we los maar tegen me den chimie van me knap in alibi, dus van me godor alibi, van me de putkracht uit. Positief. En ja, en me leerden dat tede ontdekt dat de op kanker. A eerste sansa imus doen, im tranga i geest. Im tranga i geest gewoon positief dat me overwinnen sandisi. A sandis nekis me klein. En ook toe, im tek extra vitamine. Dat na mi ervaring. Extra vitamine voor kan doorstaan. A chemo nanga, ja. Want dat heb je? Dat heb je. Maar mijn ervaring bij dit, de extra vitamine, ik gi moro, ik gi kracht toe. Zodat iemand doorstaat in moro. Maar met name, geest moet contrangen. Ja. Maar echt naar schrijven van, kom op. Maar ik zei dat ik vriendinnen, de Safi, de familie, allemaal belonti, de besiki, de jepi. Belangrijk. Maar nou, je gide de smasayera a torifi, no, de tijden dat ik moest zitten je boom, geest in potkrakti goini. Ja. Maar voor potkrakti en voor trangai je, smasa om me heen, sa kan die informatie, sa lobby, sa jepi. Want actie was niet. Fa mi masra reageert op aan jou zo ook toe. Mi masra? Ja, of je want vertel meer. Ja, wel mi masra toevallig dan op ook toe een ervaring omdat in een verpleegkundige voor huis uit en behandel ook vrouwen en sambe op wambobi in atoso en met kanker mee. Dus kan de iets makkelijker om dan was maar ze nooit no mikke mee. Ja. Maar ja, natuurlijk, naar die vrouw. Dus dan toch, hij kon hard aan. Maar hij steunt me ontzettend door alles. Ja, hij steunt me ontzettend. Dus eigenlijk, een social lobby. Social lobby kan je in een situatie die zie. Ja, dat schreef soms ten beshing van te ipuri wambobi. Ja, je viert toch, tak, dat is zo'n mooie vrouw, moro. Maar je altijd tegen me, tak, met even mooi. Ja. Dat is justifiëren. Ja, dat is justifiëren. Ja, dat is justifiëren. Ja. En nou, Sami, zij interesseert me ook toen, dat nou Isa Basiki, in mijn kasiki mee, na 12 jaar geleden, nou, interview zei je nou, na voor Stichting Mama Rosa. Dus is maak goed op internet, dat de carrière torifi, live, ligt van tori. Ja. Ik kan die advies geven, maar zei je nou, want vrouw denk je, wel vrouw denk je dat, want borstkanker, hij komt op 50 jaar, of hij komt op 60 jaar, hij komt op 70 jaar. Maar je denkt dat je bent jong. Ja, 34. 34. Ja. Dus eigenlijk borstkanker, en zie je voor oorlogsma alleen. Nee, maakt niet uit. En vooral if waarschijnlijk toch in je familie op aanlegt dat want tante kiezen wanneer echt massaptje, passaptje, dan je hebt morgen kans voor kiezen. Ja. Dus je eigenlijk tegen is, maar dat no wacht die lang. No wacht die lang. Vooral if den je de in een familie, dan moet horen den skin extra dem luku extra via. Onderzoek den schrijf je extra. Sabisking. Firi Bobby Alade, ja. En op internet of in folders de sorry van ik kan Firi Bobby. Ja. Dus informatie de. En de noemen shing, walo umasma shing. Voor tak erover of de bereken achna noti wins ano noti gadatra. Ja, want tien wanneer echo wang de kan shikba tak hey ano sorbung. Dus daarna vrede tak altijd dofen aan nai echo badeshi. Ja. We vinden een mooie afsluiting van het interview dus. We want een tak grand tani dat die kon en je want voor territorie want en dan makkelijk zijn voor tak over. Nee. Maar breed je van tak aan jou, hebben vier tak lek ja missa. Grand tani. Ja, hetzelfde.